Start. Waarin World Cup? Sa president kan mo sa World Cup. Jong खेल Stop. Start. Stop. Start. Stop. Start. Stop. Start. Stop. Start. Ainda mais tarde. Start. Hoe is je benen doet? Sier bro. Niet pijn ding. Mijn patok zie zo sier. Die pato. Ja, dat is batok sa één nee. Dat zijn appeals. Oh. Dat is mijn batok Ik heb niet etwas het fix gekregen. Nee, het. Waar? Het is niet gewoon koffie niet. Vanne. No net. Vanne. No net. Ik weet de roes nog niet. Nee. Ja, ik moet mijn bottel vol me. Dat denk ik heel volgende. Ano? Kom pauze. Niet voor camera angle. Is een pauze. Ah, faccio o phone.